Waar zitten we? We zitten nu in Winsum. Dat is 2 jaar terug nog het mooiste dorp van Nederland gekozen. En we zitten in Bed and Breakfast Lombok. En adres is dan ook Lombok 39. En wij gaan dus nu het eerste deel van het Pieterpad lopen. De eerste etappe die is niet zo lang, maar 12 kilometer. Ja, van Pieterburen naar Winsum. Dus we komen hier over een paar uur weer terug in de BMW. Ja. Dat is makkelijk. We kunnen een hoop spullen hier laten liggen, want er ligt genoeg troep nou. Ja. En dan kunnen we hier lekker genieten van een bad, want ze hebben een bad. En ik denk dat onze spieren dat wel weer kunnen gebruiken. Ja. Ze hebben een voetenbadje staan ook. Ze hebben een douche, ze hebben heatpipes op het dak voor warm water. Het enige nadeel wat wij vinden is dat het 2 losse bedden zijn die tegen elkaar aanstaan. Dus dat we niet bij elkaar konden liggen. Maar er is ook een zitkamer met een magnetron en waar je koffie en thee kan zetten. Dat is wel heel leuk gedaan. Ja. Ja. En we zijn na een heerlijk ontbijt aan het wachten totdat we naar de bushalte kunnen. Ja, want de bus vertrekt om, hoe laat? 10:43 uit mijn hoofd. Oké. Dus en hoe lang is het lopen? Dat is 13 minuten lopen. 13 minuten lopen. Dan gaan we om 10:15 weg, want ik ben absoluut bang om dan die bus te missen. Want er gaat maar 1 keer in de 2 uur een bus. En dan kunnen we bij de bushalte ook nog opnames maken, als we willen. Ja. We zijn bij het start van het Pieterpad. De busreis ging voorspoedig. De bus vol met wandelaars die allemaal in deze halte moesten zijn. Dus nu vol goede moed van start met het Pieterpad. En nog even eerst foto's maken natuurlijk. Dit is volgens mij de beroemdste brug van heel het Pieterpad. Aangezien iedereen die ook maar 1 etappe loopt hier ook overheen gaat. Dus misschien moeten we dit de brug van de goede hoop noemen. Of de brug van de goede voornemens. Voor mensen met hoogtevrees is die uitdagend. Zo, dat is ook een leuk, schattig bruggetje. Moet hier naar rechts, hè, zei je? Oké. Dan gaan we dus gewoon weer terug. Ze doen het erom. Dit is de kerk van Eenrum. Dus we zijn ondertussen van Pieterburen naar Eenrum gelopen. En voor deze kerk is nog een oorlogsmonument. En iets naar rechts staat een waterpomp uit, als ik het goed heb, 1871, maar het kan ook 1671 zijn. Ik zet hem wel in beeld. Oh. Ja, lekker koud water.
we lopen hier over een redelijk nieuw stukje Pieterpad. Want pas in de huidige druk van het Pieterpadboekje zit het erbij. Omdat iets verderop een nieuwe brug is. En rechts voor ons uit zien we een bankje. Dus waarschijnlijk gaan we dit hier gebruiken om even bij te komen. Heel groot Bever-logo erop. Ja. Dus dit een klein beetje reclame ook. Dat het wel even duidelijk is dat het niet zomaar een zitplankje is, hè? Even wat drinken. Proost, hè? Proost. Ik zal even mijn blauwe smurf laten zien. Want we kregen ineens regen. En toen heeft Fred zijn smurfenpak aangetrokken. Dit is een nieuw bruggetje. Omdat ze dit bruggetje hebben gebouwd, is het Pieterpad iets langer geworden. Want nu lopen we hier dus over een weiland naar het nieuwe bruggetje toe. Met een omweg zijn we dus hier gekomen. Ja, we hadden net dus een heel stuk fietspad. En dat was gewoon helemaal niet leuk. Ik denk wel een kilometer of niet, minstens. Minstens een kilometer aan geasfalteerd fietspad. En dat is voor mij niet een Pieterpad lopen. Dat is gewoon asfalt vreten. Oké Fred, we zijn terug van de eerste wandeling van het Pieterpad. Wat vond je daarvan? Ik vond het leuk. Ik vond het leuk om nou gestart te zijn na al die planning en voorbereiding die we gedaan hebben. Ja. De wandeling zelf, de start is natuurlijk schitterend met zo'n heel mooi startpunt. Het eerste stuk is mooi, de brug is mooi, dan kom je op het asfalt. En dat blijft het eigenlijk heel veel daarna, dus dat was er minder leuk aan. Ja. Maar wel heel leuk om te wandelen, alleen ja, te zwaar voor jou en dat was jammer. Ja, ik heb op het moment fysieke problemen waardoor ik heel veel pijn heb in mijn heup en andere gewrichten. Dus ik ben eigenlijk strompelend over de finishlijn gekomen. Ja. Hè? Ja, we hebben in het bushokje bij Winsum een tijd gezeten. Ja, zelfs daar nog even gezeten omdat ik niet meer verder kon. Ja. En ze hadden een bad bij Bovina. Maar ik durfde daar niet zomaar gebruik van te maken vanwege de energiecrisis en zo. Ja. Dus ik dacht, nou doe ik maar niet. Maar later zei Bovina toen ze hoorde hoeveel pijn ik had van waarom ben je dan niet in bad gegaan? Dus, Nee, om nou dit te voorkomen, volgende etappes gaan we in tweeën breken. Ja. Jij gaat zonder bepakking lopen. En doordat we hem in tweeën opbreken, kunnen we nog een keer naar Winsum terug. Kun je dan alsnog in bad? Ja. En de wandeling is veel korter. Ja, dus dat... Het scheelt bijna de helft. Ja, gaat makkelijker worden. Ja. Dus. Gaan we voor. Gaan we voor. Tot de volgende keer. Doei. Doei. Dus wegwezen. Wat nou wegwezen? Zie je, wegwezen. Nee joh. Aan de overkant. Zitten nog steeds aan de rit. Er zitten allemaal toeristen op de rug. Ja. Zie je dat? En je zit hier heel rustig, want je merkt niks van de buren. Ja. Hoi Fred. Nou, hoi Fred. Hallo, lieve kijkboze kindertjes. En van je 1 smurf, 2 smurf, 3 smurf. We smurfen lekker door. Dit is een heel serieus onderwerp. Dit gaat ons na aan het hart. Oh, oké. Opnieuw.